Wie al eens in Wenen was, dames en heren, weet dat de wienermuziek er overal aanwezig is. 'S Morgens op de radiowekker, bij het ontbijt, in de restaurants en de typische koffiehuizen. Zeker ook in de Heurigeschenken, die gezellige herbergen met een wijnkrans bij de ingang, waar schrammelorkestjes die iets wat sentimentele liedjes spelen, die horen bij het proeven van de jonge wijn. Over wijn gaan die oud-Weense liedjes heel vaak, maar ook over heimwee naar vroeger, naar het wenen van de oude prentenboeken. In de potpourri die nu volgt zijn er een aantal te horen, afgewisseld door muzikale groetjes van Johann Strauss, Frans Schubert en Frans Lehár. Dames en heren, graag nogmaals uw applaus voor Spiraal en onze dirigent Theo van der Poorten. Thank you.
Hongaarse componist Emmerich Kalman componeerde aanvankelijk na zijn studies te Boedapest wat men noemt ernstige muziek. Pianowerken, liederen en symfonieën. Later, toen hij zich in Wenen had gevestigd, kwam hij tot de operette. In vele Weense operettes treft men, soms terecht, soms omdat het nu eenmaal mode was, wel een tjardas of een zigeunerlied aan. Maar Emmerich Kalman componeerde niet op zijn Hongaars om aan een modegril toe te geven, maar omdat hij in zijn hart iets van een zigeuner had. Weemoedig, maar ook opgewekt, elegant en charmant. Christian Locufier gaat nu voor u, dames en heren, twee liederen van hem vertolken. Heia, in den Bergen ist mein Heimatland, uit de operette Die Tjardasfürstin, en daarna Höre ich Zigeunergagen uit Gräfin Maritza. Christian Locufier.
gaan nu op bezoek bij vrouw Josefa, dames en heren. U weet het misschien wel, de mooie herbergierster uit het Witte Paard en haar beetje gekke en sentimentele entourage. Hoe hopeloos kelner Leopold wel verliefd op haar is, kan u opmaken uit het nu volgende lied Es muss was wunderbares sein von dir geliebt zu werden. Leopolds hartje zal wel hebben gepopeld toen hij dit zong. Ralph Benatsky gaf dit mooie lied een tangoritme. Uit dezelfde operette hoort u ook Zuschauen kann ich nicht, van kann ich chatten. Hier is het weer Leopold die aan het woord is en zegt dat hij het niet kan verdragen, niet kan toezien hoe Josefa met zijn broze hart speelt en hem voor de zoveelste keer voor de gek houdt. Thank you.
mensen, ons vocaal ensemble, het instrumentaal ensemble en het Nieuws Kamerorkest wensen u uit al het hart en gelukkig nieuwjaar! De Radetzky-mars van Johann Strauss. Dit concert loopt ten einde, maar eerst hoort u Wien, du Stadt meiner Träume van Sizinski, gezongen door onze soliste Christian Locufier en het koor van Spiraal. Sizinski bracht met dit lied een ware ode aan Wenen, bezong haar gebouwen, paleizen en de mensen die er woonden, kortom, verhief Wenen tot een droomstad. Dames en heren, ik hoop dat u genoten heeft van dit nieuwjaarsconcert. Hartelijk dank voor uw komst en graag tot een volgende keer. Dank. Oh.
weiter, wie der Sommer macht. Und wenn der Urlaub lacht, dann bin ich froh. Dann zieh mich die Nagelschuhe von selber hin. Dort, wo ich Stammgast bin, wissen Sie wo. Weißen Rössel am Wolfgangsee, da steht das Glück vor der Tür und ruft dir zu, guten Morgen, tritt ein und vergiss deine Sorgen. Und musst du dann einmal fort von mir, so tut der Abschied dir weh. Denn dein Herz, das hast du verloren. Im weißen Rössel am See. Heute scheint die liebe Sonne doppelt schön, weil wir in Wolken hin. Wenn ich Ihnen tausendmal willkommen sag, dann ist es Feiertag immer bei mir. Ja. Im weißen Rössel am Wolkensee, da steht das Glück vor der Tür. Und vergiss deine Sorgen. Und musst du dann einmal fort von dir, so tut der Abschied dir weh. Denn dein Herz,